Welkom bij Spui 25 en het gaat vandaag over de biografie. En we hebben een gesprek met heuse biografen die hun sporen verdiend hebben op dit gebied. En het is vandaag de doop van een nieuwe biografie. En wel over Mina Kruseman, geschreven door Annette Mooi, getiteld Brani. En als je je een voorstelling wil maken van wie Mina Kruseman eigenlijk was, denk dan gewoon aan Karin Bloem. Nee, het grappige was wat jij zei, hè, over dat leest als een roman. Nou, dat werd, het is een cliché, maar dat werd over mijn boek vaak gezegd. En dat werd dan positief bedoeld. Ja. En ik merkte dat met name historici dat bijna een minpuntje vonden. Het was inderdaad een verhaal en het werd met enige stuwkracht verteld. Zo heb ik dat bedoeld. En dat was een positief punt in de meeste recensies, maar hier en daar ook. Ja, het was niet volgens de regelen der kunst zoals de historici dat doen. En wat hadden ze dan eigenlijk gewild dat je wel had gedaan? Nou, ja. Het minder leesbaar opgeschreven? Ja, dat vrees je dan. Nou, dat schrijft natuurlijk niemand. Maar nee. Als je die biografie van Nopmaas van Reven bekijkt, hè, ja, dat is toch. Ik zou dat niet een lekker leesbare journalistiek opgeschreven biografie willen noemen. Maar toch ook niet een academisch product? Nou ja. Hij noemt het zelf een chroniek. Ja. En je kunt over die keus vinden wat je vindt. Ik vind het een ontslagen keus. Nee. Ik ga hem nu verdedigen. Ik vind het een prachtig boek. Ik heb het trouwens wel met plezier gelezen hoor. Omdat het reef is. Komt doordat het reef is. Maar waarom is dat? Is het omdat het mooi geschreven is? Of omdat je om de anderhalve bladzijde in de lach schiet? Omdat er weer zo'n mooie revenbrief is? Ja, ik vind het een enorme bijdrage aan zowel de revenkunde als de Nederlandse cultuurgeschiedenis. Nee, absoluut. Het zijn wel twee uitersten. Harry Prik is een ander over Lodewijk van Beijeren is een ander. Ja, jij vindt dat heerlijk. Ik kan het toch niet goed tegen. Ik denk, had daar dan meer een verhaal van gemaakt en niet zo'n omgekieperde. Maar bedoel je dan de omvang vooral? Of de gedetailleerdheid? De schrijver, de biograaf er meer mee had moeten doen. Meer zijn eigen verhaal had moeten vertellen en daaraan het materiaal zo gezegd ondergeschikt had moeten worden. Harry Prik heeft 52 jaar. 52 ja. jaar. Ja, het is geweldig. Van, ik kan niet eens op zijn naam komen zeggen. Lodewijk van de Leusel, ja. Dus die hele kennis resoneert mee als je dat leest. Tuurlijk. Maar iedereen moet dat boek lezen. En Harry Prik was ook de aangewezen figuur om dat boek te schrijven. Want die was helemaal geobsedeerd. En het is een krankzinnig boek, want die van Dijssel, ik bedoel ook als je zijn boeken niet, als je alleen maar zijn boek kent, dan weet je het al. Die man had een enorm probleem en dat was masturbatie. En dan had hij dus. En dan mocht hij. Had helemaal geen probleem. Ja, daarom juist. Dat is even. Dat is even. En dat mocht niet van. Hadden jullie niet twee schrijvers? Dat mocht niet van zijn vader. En toen hebben ze een hele machine gebouwd. Als hij in bed ging, dat hij dan zijn armen vastgebonden of zoiets. En dat beschrijft hij, die Prik, die daar helemaal in zwelgde natuurlijk. Jomen en de Stomen, zou ik zeggen. Ja, die beschrijft dat met alle details. Waar je zegt van ja, moet een biograaf kan dat in de Alinea afdoen. Zo van vader van Dijssel, die had een machine gebouwd. Dus, nou ja, dan is het voor mij een lol. Ja, maar in alle recensies wordt dat dan uitgehaald. Maar je hebt ook al die bladzijden op je leest, dat hij ontbijt met een eitje en dan trekt hij zijn blauw grijs gestreepte sokken aan en zo. Ik kan daar niet goed tegen. Nee. Maar ben ik wel echt met Aleid eens. Je moet een biografie moet geschreven worden. Ik gebruik een tamelijk conventionele methode, ook in dit boek. Chronologie en thematiek komen door elkaar. En het is alsof je stelt een, laten we zeggen, een chronologisch gedeelte aan de orde. En dan met een soort lussen vertel je daar de thematische gedeelte in. Kan je nou eigenlijk een rol over iemand die gewoon echt een vast verhaal is? Ook al kan je het niet bewijzen, moet je die toch niet gebruiken in je boek om te laten zien. Hè? En toen zag ik later, zag ik gelukkig dat. Dus zelfs vast. Ik, hè? Rollende macht dus. Nee, maar je moet erbij zeggen dat het een rol is. Nee, maar ik zag later dat zelf. Dus dat is zelfs de laatste oplossing van de journalistiek. Nee, maar dat zelfs een grootheid als Vasseur in zijn Wilhelmina-biografie gewoon keurig natuurlijk de rol vertelt. Dat Wilhelmina natuurlijk eigenlijk verwekt was door. Of is het Juliana door zo'n adellijke Even terug, Hermans Roddels dus moet een plek kunnen vinden. Ja,
Ja, te meer omdat natuurlijk Hermans altijd bezig was om zogeheten roddels te open tegen te spreken. Ja. Hij loog soms en echt bracht leugens de wereld in. En, maar er werden ook over hem wat leugens verteld, dus dan moest dat, dan moest de onderste stem boven komen. En zij waren met haar vijven. Zo luidt de openingszin van het stuk Zusters, een schets uit onze dagen, waarmee de toen nog onbekende Mina Kruseman in het voorjaar van 1873 door het land trok en bekendheid verwierf. De schets gaat over vijf zusters op de rand van de volwassenheid. Twee conventionele leeghoofden, twee in goede maar wel zwakke zielen en één zelfbewuste excentriekeling genaamd Nora. Zij spreken tezamen over de opvoeding van meisjes en het vrouwenleven dat daar normaal gesproken op volgt. Bij monden van Nora levert Kruseman scherpe kritiek op de bestaande opvoedingspraktijken die voor meisjes geen ander doel kenden dan het huwelijk. Terwijl jongens werden opgevoed tot vrije en zelfstandige wezens, werden jonge vrouwen ertoe veroordeeld hun dagen in ledigheid te slijten. Wat inspirerend was en is aan Kruseman zijn haar flamboyante karakter en haar brani. De manier waarop ze compromisloos met een verbluffende zelfovertuiging en een grote vrijheidsdrang haar eigen weg zocht. Wat zij voor veel van haar tijdgenoten voelbaar maakte, was de onmacht en de rechteloosheid van vrouwen uit haar milieu. De wanhoop die daaruit kon voorkomen. De verspilling van talent en levensvreugde. De onrechtvaardigheid. In haar gevecht hiertegen heeft zij haar eigen leven ingezet, een voorbeeld gesteld en laten zien dat het ook anders kon. Met haar prikkelende uiterlijk, haar indrukwekkende voordracht en haar brutale en vrolijke spotlust was Kruseman niet direct het type dat je je voorstelt bij een 19e eeuwse feministe. Voor haar geen strakke knotjes en hooggesloten reformjurken. Zij prefereerde een weelderige haardracht en fluwelen sleepjaponnen met decolletés die in haar hoogtijdagen een spraakmakende diepte konden bereiken. Een zekere fysieke en typologische gelijkenis met Karin Bloemen is mij altijd opgevallen. Zo. En dan gaan we naar hoofdstuk 6. Waarom moet zij trouwen of bedelen, wil zij geacht worden door de maatschappij die haar bespot als ze denkt en veracht als ze werkt? Vallen mag ze. Dan vindt ze tenminste nog een soort van steun, van bescherming. Ja, dikwijls fortuin zelfs. Genoeg om haar zonder links te grillen bot te vieren en op haar beurt de achting der wereld te bespotten. Mag een vrouw niet eervol werken voor haar brood? Of is zij er niet toe in staat? Dit laatste kunnen we dadelijk tegenspreken. Daar er zelfs nu, niet tegenstaande het gebrekkige en het achterlijke harer opvoedingen, nog vrouwen gevonden worden die in verstandelijke, zowel als in zedelijke ontwikkeling, de meeste mannen van haar tijd voorbij streven. De natuur heeft ons verschillend bedeeld en tot een ander doel geschapen. U voor uw tijd, mij voor de toekomst. U om gelukkig te zijn, mij om gelukkig te maken. Is uw roeping gemakkelijker en aangenamer? In mijn lijden ligt ook geluk. En in mijn strijden troost en grootheid. Beklaag mij niet en veracht mij ook niet. Want ik heb u niets te benijden. Mijn zorgvol leven is mij lief geweest. Ik ruilde het niet tegen het roemrijkst verleden van de grootste vorst op aarde. Mijn beschermengel, riep Auguste trots. Zij heeft een eeuw te vroeg geleefd. Dat is haar strijd en haar kruis geweest. Het zal haar glorie tevens wezen.